Ja, ik ben in Limburg gebleven, maar niet in Nederlands Limburg. Ik ben even de grens overgedoken. Over de Peul? Over de Peul, ja. Hier zitten ook heel veel artiesten boeten, Jimmieke. Jimmieke is er natuurlijk een grote voorganger van. Hè. Maar Jimmieke heeft altijd enorm tegen deze vrouw opgekeken. En dan weet Jimmieke over wie dat je het hebt. Ja, normaal is een legende dus dood, maar dit is gewoon een fantastische levende legende. We zijn heel blij dat ze is. Een fantastisch applaus voor Tina Rosita! Door jouw betoveringskracht, wat is er met mij gebeurd? Ik heb de hele nacht 1000 keer aan jou gedaan. En toen aan jou mijn hart verpand, jij geeft mijn leven weer kleur. Pure vriendschap toen en niets meer. Ze laat mijn hand op hol. Ik voel mij weer los en hou dit niet vol. Ik heb de hele nacht 1000 keer aan jou gedaan. Het kwam door jouw betoveringskracht. Wat is er met mij gebeurd? Ik heb de hele nacht aan jou mijn hart verpakt, jij geeft mijn leven weer kleur. Ik heb de hele nacht 1000 keer aan jou gedacht. Het kwam door jouw betoveringskracht. Wat is er met mij gebeurd? Ik heb de hele nacht 1000 keer aan jou gedacht. En toen aan jou mijn hart verpakt, jij geeft mijn leven weer kleur. En toen aan jou mijn hart verpakt, jij geeft mijn leven weer kleur. Kijk Frans. Ik moet een buiging maken. Tussen de twee. Eigenlijk een heel grote buiging. Als ik je wil zingen, denk ik gelijk, dat is de Belgische Helena Fischer. Dankjewel. U heeft zo'n mooie, warme stem en daar moeten we trots op zijn. Hoe lang zit hij al in het vak eigenlijk? Dat is al lang, hè? 43 jaar. 43 jaar? Dat is een hele lange tijd. Veel meegemaakt? Mooie momenten, heel, grootste heel, momenten? Jawel, heel veel mooie momenten. Zeker het moment dat ik TVLF heb leren kennen. Een van de mooiste momenten. Dat het een applaus waard. Die van mijn streek pakken altijd bloemen. Ja. En dan krijg je die te stelen. Ja. Maar wel zou nog je vragen aan Tina? Ja. Nee, doe maar stoepen. Ja. Ja, want ik doe die van dicht. Hè. Maar straks heb ze mij ook al het koren van de veurt weggemaakt. Ik ben zo onder de indruk van die vrouw. Dat wil, ja, dat meen de ene vrouw is de andere waard. Hè? Zeg, of wie waar dat spreekwoord? De ene, wie? Dan ben ik de knut kwijt. Maar dat maakt niet uit. 43 jaar in een vak. Als je de jongere generatie nou bekijkt van artiesten.
denkt hij dan bij zichzelf, daar kan ik rustig tegenaan. Tegen die jongeren. Ik geef niet af voor die jongeren. Dus, nee, tuurlijk niet. Hè. Daar gaat het toch niet om, Frans? Het gaat er toch meer om de mensen te amuseren? Ja, maar ik kan me voorstellen, als je die jonge artiesten, die hebben toch een andere soort muziekstijl. En als ik haar dan hoor zingen, dan ben ik dan 72 jaar word ik in januari. Oh, zo, ik ga daar. Lang zal die leven. Lang zal die leven. Ja! Dan begin. Denk ik altijd bij mezelf. Als ik die vrouw hoor en zie, ja, dan hoeven we eigenlijk geen jongere generatie, toch? Dank je wel. Hoe lang wil die nog doorgaan? Ja, tot aan het gaatje. Nee joh, zolang als dat het mogelijk is. Dus, Staan er nog grote dingen op stapel voor u? Elk ding wat dat komt is voor mij groot. Dus ik ga een nieuwe cd uitbrengen. Een nieuwe single komt eraan. Wanneer? En, wanneer? Volgende maand komt die uit, eind november. Dus ik wil die vandaag presenteren bij jullie. Jullie zijn de eerste. Oh, dankjewel. Maar wat me altijd opvalt van u, de laatste cd wat die heeft uitgebracht, ja, is een heleboel publiek op afgekomen, heb ik gezien. Hè? Streelt je dat? Streelt dat? Ja, toch wel, toch wel, toch wel. Heeft u een indicatie hoeveel fans tot je hebt? Nee, dat... Vele toch? Geen idee van, maar elke dag... krijg ik ontzettend veel reacties, dus... Is toch leuk, hè? De optredens blijven komen, dus... Ja, toch. Zolang dat allemaal goed gaat. En in Nederland, zit die ook vaak aan de andere kant hier, ja, bij ons? Ja, weet je wat dat het is? Eigenlijk kan ik maar op één plek zijn. Als ik, oftewel, ik zit ergens aan de kant van de Franse grens, de zee, de kust bij ons. En dan, als ik dan naar Nederland moet komen, dan is dat natuurlijk een hele grote afstand. Dus ik heb nog maar een auto, een vliegtuig heb ik nog niet. Dus, Ja, ik ook niet. En ik heb een auto op afbetaling dus. Ja, ik ben wel een hand. Maar ik denk, en dan meen ik uit de grond van mijn hart, deze mensen wat hier zijn bij ons in de studio, daar krijg je waanzinnig hard applaus van. Tina Roesie. Dankjewel. De muur is van jou. Wat jij me vraagt, geef ik aan jou. Alles wat jij maar wil, zal ik aan je geven. Ook al schijnt de zon maar even voor mij, nooit zal jij uit mijn gedachten zijn. Zolang ik leef voor jou, alles wat jij me vraagt, geef ik aan jou. Alles wat jij maar wil, zal ik aan je geven. Ook al schijnt de zon maar even. Nooit zal jij uit mijn gedachten zijn, zolang ik leef voor jou. Ik blijf je trouw, zoals ik jou altijd beloofde. Diep in mijn hart ben jij geboren. Ja, ik blijf je eeuwig trouw. Beloof je trouw te zijn. Zijn, zolang ik leef voor jou.
eindgedicht.